Familie. Nederlandse woorden en zinnen. De familie en het gezin. In het Nederlands is er een verschil tussen de woorden familie en gezin. Het woord gezin verwijst naar ouders en kinderen. Het woord familie verwijst ook naar grootouders, ooms en tantes, neven en nichten enzovoort. Begin bij de ik. Je hebt een vader en een moeder. Dat zijn je ouders. Zij krijgen een baby, een zoon of een dochter. Je hebt een broertje of een zusje. Als je broer trouwt, krijg je er een schoonzus bij. Als je zus trouwt, krijg je er een zwager bij. Hun kinderen zijn je neefje en je nichtje. Je ouders hebben een broer en een zus. Dat zijn jouw oom en tante. Hun kinderen zijn je neef en je nicht. Herhaal de woorden hardop. De familie. De families. Het gezin, de gezinnen, de vader, de moeder, het kind, de kinderen, de zoon, de dochter, de broer, de zus, de schoonzus, de zwager, de oom, de tante, de neef, de nicht. Jouw ouders hebben ook ouders. Dat zijn jouw grootouders, je grootvader of opa en je grootmoeder of oma. Hun broer en zus zijn jouw oudoom en oudtante. Hun kinderen zijn jouw achterneef en achternicht. De ouders van jouw grootouders zijn jouw overgrootouders, overgrootvader en overgrootmoeder. Hun ouders zijn jouw bedovergrootouders, bedovergrootvader en bedovergrootmoeder. De overgrootouders hebben kinderen, kleinkinderen en achterkleinkinderen. Herhaal de woorden hardop. De ouders, de grootouders, de grootvader, de opa, de grootmoeder, de oma, de overgrootvader, de overgrootmoeder, de oudoom, de oudtante, de achterneef, de achternicht, het kleinkind, de kleinkinderen, de achterkleinkinderen.
Bijvoorbeeld de familie van koningin Beatrix. Koningin Beatrix was getrouwd met prins Klaus. Dat was haar man of echtgenoot. Zij was zijn vrouw of echtgenote. Haar moeder is Juliana. Haar vader is Bernard. Haar grootmoeder of oma is Wilhelmina. Haar grootvader of opa is Hendrik. Beatrix heeft geen broers, ze heeft 3 zussen. Hun kinderen zijn haar neefjes en nichtjes. Zij is hun tante. Beatrix heeft geen dochters. Ze heeft 3 zoons. Willem-Alexander, Johan Friso en Constantijn. Hun kinderen zijn haar kleinkinderen. Noem alle woorden hardop. Jij eerst. De familie. Het gezin. De ouders. De vader. Papa of pap. De moeder. Mama of mam. Het kind. De kinderen. De baby. De zoon. De dochter. De broer. De zus. De oom. De tante. De neef. De nicht. De grootvader. De opa. De grootmoeder. De oma.